Als wij thuis ruzie hebben, denk ik altijd, goddank. Weet je, we maken nog wel ruzie. Dus het kan ons nog allemaal wel wat schelen, want we maken er nog ruzie om. Zolang die bek nog wil bijten, gaat hij niet hangen. Dat is een oud-boheem spreekwoord uit 1889. Ja, echt, dan ben ik zo opgelucht, dan vlieg ik er in de haren en dan in de armen. En dan zeg ik, liefje, goddank maken wij nog ruzie. Weet je, het kan ons dus nog wat schelen. Welke dag is nou erger? De dag dat zij er vandoor gaat met een ander? Of de dag dat het mij echt niet uitmaakt? Of zij er nou vandoor gaat met een ander of niet? Ik test dat wel eens. Of zij van plan is om er vandoor te gaan met een ander. Dan ga ik alleen maar tegenover haar zitten. En dan zeg ik alleen maar, ik weet ervan. En of er dan wat gebeurd is of niet, zij zal altijd eerst zeggen, waar heb je het over? En dan zeg ik, doe me niet alsof ik gek ben. Hoe lang is dit al aan de gang? En dan zegt ze, nou Saar, ik weet echt niet waar je het over hebt. En dan zeg ik, don't you patronize me, woman. En dat kan ze niet zo gauw vertalen. En dan raakt ze bang en dan bekent ze. Ja, of niet, maar ruzie hebben we dan sowieso wel. En ik vind dat niet erg. Echt, een beetje schuren, een beetje knokken, een beetje ruzie thuis. Ik vind dat niet erg. Ik vind stilzwijgend, autistisch, aspergisch langs elkaar heen leven, vind ik veel erger. Je hebt dan van die stellen die dan zeggen, ja, nou ja, in het begin ging het allemaal heel erg goed. Dan denk ik altijd, heb je ooit een stel gehoord dat zei, nou, het eerste half jaar was ploeter hoor. Ja, daarna ben ik echt een beetje verliefd geworden. Ja, nou ja. In het begin ging het allemaal heel goed, maar daarna zijn we toch, ja. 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 Zijn we toch echt, ja. Zijn we toch, wat? Bambi op het ijs? Zijn we toch uit elkaar gegroeid? Je bent niet uit elkaar gegroeid. Je bent de grond ingegroeid. Eerst die bek ging hangen met z'n tweeën en dan de rest erachteraan. Weet je, wees blij. Wees blij als je nog ruzie hebt thuis. Wees blij dat je vrouw zit te zeuren dat je nooit thuis bent. Dat doen vrouwen ook altijd als je net binnenkomt, hè? Je bent ook nooit thuis, hè? Yo, waar ben ik nu dan? Hey, pitslut ho, in de crib, in de casa, yo. Weet je, generatiedingetje. Wees blij. Wees blij dat ze zitten zeuren dat je nooit thuis bent. Want de vertaling uit de tapes is alleen maar dat ze jou graag vaker bij haar thuis wil. Weet je, wees blij als je man zit te zeuren dat hij vaker seks wil. Dan wil hij tenminste nog wel graag seks met zijn eigen vrouw. Je moet je als vrouw pas echt de zorgen gaan maken als jouw man zegt, een beetje knuffelen is ook goed hoor. Dan moet je maar drie woorden denken. Hoe heet ze?